Voor haar nieuwste plaat grasduint Barbara Dex in het repertoire van haar grootste muzikale held. Haar beroemde zanger en vader Mark Dex. Het idee is ontstaan een tweetal jaar geleden, toen ik een nummer bracht dat in de jaren 60 Bobby Jan geschreven had voor mijn vader. Een liedje is getiteld Niet huilen, mama. En ik heb daar eigenlijk best wel leuke reacties op gekregen, dat dat toch wel naar meer smaakte en dat ik zoiets had van, waarom eens niet proberen om wat meer met die liedjes van mijn vader te doen. Want ook al scheiden tralies ons bestaan, mama, toch blijft mijn hart voor jou met weemoed slaan. Niet huilen. Ik heb al heel veel platen gemaakt in mijn carrière ondertussen. Maar ik denk dat dit zo iets diepgaander is. Dit ligt emotioneler wel wat. Het ligt gewoon gevoeliger. Het zijn liedjes van mijn vader waar ik eigen bewerkte versies van heb gemaakt. Ik ben ook gewoon benieuwd naar zijn reactie daarop en wat het publiek daarvan vindt. Vaarwel, Jenny. Vaarwel, liefde Fee. Vaarwel, Jenny mij. Mijn hart weent van wee. Vaarwel, mijn droomfestijn. Ik vond het ook wel fijn om op ontdekking te gaan en te constateren dat ik ook heel veel liedjes nog niet kende. En het is ook tof dat we daar ook daarvan leuke versies hebben gemaakt. Ja, natuurlijk zijn die-hards fans van in een tijd, die zullen misschien die liedjes wel kennen, maar er zijn heel veel mensen die nog nieuwe nummers gaan ontdekken. Waar moet ik heen? Zonder jou laat je mij nu alleen. Zonder berouw, er is toch iets wat ik echt niet begrijpen zal. Ik probeer er wat nieuw leven in te blazen, hè? Want natuurlijk die generatie van de jaren 60, 70, ook die nummers, die waren toen in een tijd ook allemaal anders gearrangeerd en zo. Het is wat hedendaags er aangepakt, mijn versies. Ik wil gewoon de liedjes zingen zoals ze zijn, zoals ik ze voel. En mensen moeten gewoon genieten en met een cozy, aangenaam gevoel naar huis gaan. Ja, ik geloof. In een land waar het leven mooi kan zijn aan een andere kant.